Op veel plaatsen in Nederland zag het weer zo uit. Of het de komende dagen ook zo blijft, ga ik je zo vertellen. Als we Nederland van boven zien, dan zien we dat vooral de noordelijke helft van het land toch met wat bewolking had te maken. Vanaf de Noordzee en ook zijn wat stapelwolken ontstaan. Maar in de zuidelijke helft van het land en ook in het westen, daar was het op heel veel plaatsen vanmiddag zon overgoten met zomerse temperaturen. De komende dagen zit er wel een verandering aan te komen, maar dat is vanavond nog lang niet het geval. In het noorden van het land nog wel wat bewolking, maar onder die bewolking is het ook aangenaam met temperaturen van 18 tot 20 graden. En in het zuiden van het land is het net even een paar graden warmer. En tot zonsondergang is het daardoor natuurlijk gewoon heel aangenaam weer. Vannacht dan neemt de bewolking vanuit het noorden een beetje toe. Er kunnen wat wolkenvelden vanaf de Noordzee over ons land trekken. Verder kan lokaal wat nevel of een mistbank ontstaan, maar heel veel kouder dan 12 tot zo'n 14 graden wordt het niet. Morgen overdag in eerste instantie wat wolkenvelden, later vooral wat meer bewolking in het noorden van het land. In de rest van het land veel ruimte voor de zon. Het is wel iets koeler door de matige noordenwind. Het is zo'n 20 graden op de Wadden en in het uiterste zuiden van het land kan het nog 25 of lokaal 26 graden worden. Vrijdag dan hebben we iets meer bewolking in heel wat land, dan is het ook iets koeler, maar in het zuiden van het land alsnog zomerse temperaturen. Zaterdag neemt in de loop van de dag vanuit het zuiden de kans op regen- en onweersbuien toe, maar voordat het zover is wordt het eerst nog zomers warm met veel ruimte voor de zon. Zondag kunnen ook verspreid over het land enkele pittige regen- en onweersbuien vallen. En als we dan verder kijken naar de nieuwe week, dan zien we ook dat na het weekend de buiigheid aanhoudt. De buien worden wel minder pittig, de temperatuur gaat wat naar beneden. Maar goed, de symbolen geven allemaal buien aan, maar er zijn ook best wel mooie momenten met ruimte voor de zon. Best aangenaam zomerweer dus. Fijne dag.